ZVL. Omroep ZVL. Ik ben vandaag op de streekproductenbeurs in Sas van Gent. Hier is goed te zien wat Zeeuws-Vlaanderen zoal te bieden heeft op culinair gebied. Wij gaan uiteraard even proeven. Er was voor ieder wat wils in Sas van Gent. Van bitter garnituur in alle soorten en maten tot wijn en zelfs sterke drank van Zeeuws-Vlaamse makelij. We hebben 38 standhouders, dat zijn streekproducenten, dat zijn makers van bieren, wijnen, andere ambachtelijke producten. En wij geven ze vooral een podium richting de horeca. Het doel is dan ook om zoveel mogelijk Zeeuws-Vlaamse producten op menukaarten te krijgen. En de trend is wel dat het meer gebruikt wordt, maar we willen eigenlijk voornamelijk nog meer benadrukken wat voor mooie producten we hier allemaal hebben. Dit kan ook positief uitpakken in het aanstaande zomerseizoen. De toerist, zeker de Belgische toerist, die waardeert dat ook. En die is ook bereid het verhaal daarachter mee te nemen. En als die dan ook het uiteindelijke product proeft, ja, dan is die om. De uitgestalde etenswaren vallen bij deze wethouder in ieder geval in de smaak. En ik heb ze ook allemaal bijna al geproefd. Het is heerlijk. Toch is de beurs vooral bedoeld voor lokale ondernemers. Die zijn gelukkig ook aanwezig om direct zaken te doen. Ja, we zijn specifiek op zoek naar lokale producten, omdat wij zitten net over de grens. Wij hebben daar een gastronomisch restaurant, restaurant Ukio, maar we hebben ook een brasserie en de Betere Brasserie. En we zijn eigenlijk hier op zoek om lokale producten te werken, omdat tegenwoordig onze mensen of onze gasten het heel fijn vinden, omdat we kunnen aangeven dat we echt met lokale mensen samenwerken. En vandaar dat we nu op zoek zijn naar onze verse frieten, omdat we hebben een nieuwe kaart ontwikkeld nu. Die gaat vanaf woensdag eigenlijk gaat die van start. En we wouden bij onze gerechten echt wel de verse frietjes. En we kennen het bedrijf van vroeger, want we hebben in Zeeuws-Vlaanderen al een kleinschalig een restaurantje gehad voor 2 jaar. En vandaar dat we even terug bij hun komen kijken wat dat ze allemaal te bieden hebben voor ons. Dat is toch wel een hele eer eigenlijk, want de Belgische frietzaken gaan Zeeuws-Vlaamse friet tegen. Ja, absoluut. Maar ja, wij hebben dat bij ons in de streek niet. En voor ons is Zeeuws-Vlaanderen en net over de grens, dat is voor ons één land. Voor ons zit daar niet echt een grens tussen. We hebben dat alleen met corona gemerkt dat er een grens was. Maar voor de rest gebruiken wij heel veel producten uit Zeeuws-Vlaanderen. Laten wij echt die grens niet bestaan en mogen zij ook bij ons in België leveren, absoluut. Voor de klant is het eigenlijk een plus als het uit de regio komt? Ja, absoluut. De klant vindt het heel belangrijk dat je met lokale producten werkt voor het milieu, om de voetafdruk zo klein mogelijk te maken. Dus waar we kunnen niet altijd. Want ons gastronomisch restaurant is Japans-Franse keuken. Ja, dan kan je niet altijd heel lokaal werken. Maar bijvoorbeeld, wij werken wel met de asperges van de Letter. Komen ook uit Zeeuws-Vlaanderen en ook daar werken we mee. Dus we proberen dat echt zoveel mogelijk te doen waar kan. ZVL. Omroep ZVL.